Want ik vroeg me af of ik me dan een stuk fitter zou voelen. Klein plasje. Vandaag doe ik weer zo'n What I Eat in a Day video. Hi Borisje. Ik ga vandaag beginnen met een maïskolf. De laatste tijden eet ik heel vaak 's ochtends of 's avonds een maïskolf. Maar je wordt er ook weer niet heel vol van. Dus ik moet straks even nog wat opzoeken om te eten. Maar goed, eerst dit. Even water warm maken. Ik ben geprikt door een mug trouwens. En ik ga nu ook alvast even wat fruit uit de vriezer pakken. Voor straks. Ik ga voor frambozen. En dan laat ik dit even 2 uurtjes staan, meestal. Daar is hij dan, lekker warm ontbijtje. Het is nu een stuk later, het is nu 9:30. Dan kan er nu een beetje melk bij. En ik neem ook een beetje koffie met heel veel melk en weinig koffie. Ik ben aan het leren. Wat lig je nu weer schattig bij je? En nou heb ik eigenlijk ook wel weer direct melk genoeg gehad voor de hele dag. Inmiddels is het alweer tijd om lunch te maken. Ik heb nog wortel. Wortel erin. Ik heb van gisteren nog een beetje macaroni over. En er zijn nog wat stukjes paprika over. Van laatst. Kan er ook wel bij. Bij de macaroni zat gehakt en knoflook en nog wat andere groenten. Het ziet er mooi uit. Lekker kleurrijk. Ruikt ook goed. Beetje water erbij. En de lunch kan beginnen. Dit zijn hazelnoten en amandelen. Amandelen vind ik lekkerder. En ik neem nog een klein beetje koffie. Zonder melk dit keer. Zoals je ziet probeer ik heel erg gezond te eten. En ik heb niet altijd zo gegeten, maar ik ben wel een hele lange tijd op zoek geweest naar echt een soort van schema of wat bij mij past. Of een manier van eten meer. Want elke dag eenzelfde schema, dat lukt niet. Maar meer een schema als in de zin van een richtlijn. Daar ben ik soms heel actief mee bezig geweest en dan heb ik het even een tijdje losgelaten. En daarna toen weer opgepakt. Volgens mij ben ik er nu wel echt klaar voor om echt een beetje goed door te zetten en zo. Ik probeer in ieder geval veel meer groente en fruit te eten dan eerst. En op dit moment ben ik ook aan het proberen om wat af te vallen. Dat is al gelukt. Daar ben ik al een hele tijd mee bezig. Ongeveer 3 of 4 maanden en vorig jaar ook geprobeerd. Maar vorig jaar lukt het niet. Dit jaar gaat het een stuk beter. Want ik vroeg me af of ik me dan een stuk fitter zou voelen. Toen ik een lange periode van vaak lichamelijke klachten had. En heb ik nog steeds wel eens. Heb ik even het goede eten en het zoeken naar het juiste eten. Even een tijdje losgelaten. Gewoon even gegeten waar ik zin in had. Ik had geen energie voor extra gedoe en zo. Maar op dit moment voel ik me redelijk goed. Kan ik er weer lekker mee verder. En het is ook de bedoeling dat het zo blijft. Dat ik veel groente en fruit eet. Vandaag ga ik wel wat meer vlees eten als in de afgelopen dagen. Ik heb op dit moment een wat hogere ijzerbehoefte. Dus vanmiddag had ik een klein beetje gehakt. En vanavond eten we ook biefstuk. Maar ik eet meestal niet een hele, want ik vind dat niet echt lekker. Dus Johannes wil vaak wel wat extra en anders bewaar ik een stukje voor morgen. Het is al 3:15 en ik neem nog even een appeltje. Er staan heel wat pannen klaar nu. De waterkoker staat al aan. Johannes wil die, ik wil die. En dit eten we allebei. Ik ga wat extra veel van dit doen, want alles wat we over hebben, dat kunnen we morgen opbakken. En dan kunnen we dat samen eten. Oh. Het is weer de volgende dag en ik moet de video nog afsluiten.
Gisteravond hadden we als snack volkoren brood. En dan, ik had er kaas op en een beetje ananas. Johannes had er ook nog salami bij. En dan boter aan de zijkanten en dan in de pan. Dat was hem dan. Tot de volgende keer. Doei!